Welkom terug. Protesten tegen het sluiten van Isaac Beekman in Capelle en banen geschrapt bij Douw en bij de Roompot. Wat gebeurde deze week allemaal in Zeeland? Kijk mee naar ons weekoverzicht. Delft, Amsterdam, Middelburg, het zijn allemaal steden met een monumentale binnenstad. Maar toch is er een wezenlijk verschil, want de eerste twee die staan er toe dat inwoners hun huis mogen aanpassen aan de huidige tijd, met dubbel glas en met zonnepanelen. Maar Middelburg wil daar niks van weten. De kritiek zwelt aan op het monumentenbeleid van de gemeente Middelburg. Nu iedereen wil verduurzamen, beginnen de strenge regels steeds meer te knellen. Uit onverwachte hoek komt er nu steun voor die kritiek. En ambtelijk zijn ze in Middelburg-Room zoals de paus. Voormalig Rijksbouwmeester en hoogleraar architectuur Wietse Patijn bepleit een versoepeling van de strenge regels. Er zou wel eens wat meer een bredere visie op de toekomst kunnen komen. Neem de achterkant van dit pand uit 1942. De eigenaar mocht hier geen zonnepanelen op plaatsen. Het beleid is op dat punt gewoon te rigide. Je hebt sommige plekken dat je het best wel kan toestaan. En dit vind ik een voorbeeld. Kijk, die lantaarnpaal, die stond er vroeger in 1628 ook niet. Er zijn meer voorbeelden. Zo mag Hans Hoofdman in zijn pand geen dubbel glas plaatsen. Het zijn kozijnen uit 1948 en er zit enkel glas in. Het oude glas moet worden behouden, vindt de gemeente. Het mag wel worden behandeld, maar het mag niet worden vervangen. Wat dacht u toen u deze brief kreeg? Jammer. Gemist. En ja, dit is wel zoals ik uit de omgeving hoor dat er meer geredeneerd wordt vanuit de gemeente Middelburg. Het kan niet omdat we het niet willen en we willen het niet omdat wij dat niet willen. Punt. Sommige ruiten zijn echt bobbelglas bovenin. En als je daar natuurlijk nu een nieuwe oplossing voor, dan neem je geen bobbelglas meer. Overdreven eisen, vindt u dat? Ja, vind ik wel, ja. Vooral in beschermd stadsgezicht. Dus het gebouw is niet monumentaal, maar alleen het beeld als totaal. Dan moet je globaler kunnen kijken en moet je ook kunnen zien wat wel of niet acceptabel is. Ja. Als we er niets aan doen en het blijft nu enkel glas of met dat gebrekkige voorzetglas, dan kun je dit gewoon niet verhuren. En dan kun je het op een gegeven moment ook niet meer gebruiken. De bedoeling is, ook van de gemeente, dat in de binnenstad er gewoond wordt, boven winkels. Maar ja, dan moet je daar wel, in die zin als huurder, de verwarmingskosten van op kunnen brengen. En met enkel glas is dat gewoon heel erg lastig. Hoe gaat dat in andere steden? Ik ken ze niet allemaal, maar ik ken er wel een paar die er gewoon iets te weten. Ik weet dat van Delft, van Amsterdam. 24 aanbevelingen voor een nieuw monumentenbeleid, een nieuwe nota, doet Patijn. En wat kan hij deze eigenaar nog adviseren? Nou, even wachten op de nieuwe nota. Waarvan ik hoop dat er veel meer ruimte komt, ook in de richtlijnen. Dat je andere ramen van binnenuit erin kan maken. Met deze kritiek gooit Patijn de knuppel in het hoenderhok. Al jaren is er kritiek van inwoners en van architecten. Maar nu deze man van grote naam zich bij hen aansluit, kan de gemeente Middelburg moeilijk meer om deze kritiek heen. Het nieuws dat de Isaac Beekman Academie in Capelle dicht moet, zorgt voor protest bij leerlingen, ouders en docenten. Heel erg strijdbaar. En dat wordt ook gecreëerd door alle ouders, alle leerlingen, alle docenten, iedereen die hieraan bijdraagt. Dat is fantastisch, ja. Ze leggen zich niet zomaar neer bij het besluit van het ministerie om de school per 1 augustus te sluiten. De minister besloot dat vorige week omdat de school niet genoeg leerlingen heeft en de onderwijsinspectie de onderwijskwaliteit een onvoldoende gaf. De leraren, ouders en leerlingen hopen vooral op meer tijd, zodat de school de onvoldoende die ze van de onderwijsinspectie kreeg nog om kan zetten tot een voldoende. We zijn in een verbetertraject gegaan. We hebben al heel veel verbeterd. Voor sommige dingen is ook gewoon simpelweg tijd nodig. En die kans is ons niet geboden. En die tijd hebben we wel nodig om het hele traject van A tot Z te laten zien. Ouders en docenten gaan nu ook juridische stappen nemen tegen de sluiting en hebben voor komende dinsdag een gesprek op het ministerie van Onderwijs. Recreatiebedrijf Roompot gaat medewerkers ontslaan, vooral op de kantoren in Goes, Den Haag, Zwolle en Uithoorn. Roompot nam recent Landal Green Parks over, waardoor dubbelfuncties ontstonden.
De ontslagen betekenen dus niet dat het slecht gaat met het bedrijf, stelt Roompot. Het is eigenlijk een logisch gevolg van dat twee organisaties verder samen de toekomst in willen. En waarbij je dubbele functies hebt. De ondernemingsraad van Roompot laat weten dat iedereen wel wist dat dit zou gaan gebeuren, maar dat er nu veel meer ontslagen vallen dan werd verwacht. Volgens de OR heeft Roompot dan ook nog nooit zo'n grote ontslagronde meegemaakt. Het nieuws slaat daarom in als een bom. Volgens Roompot is niet precies te zeggen hoeveel mensen ontslagen worden, maar volgens vakbond FNV gaat het om ongeveer 100 mensen. Alle Zeeuwse strandpaviljoens moeten zich gaan houden aan dezelfde afspraken over duurzaamheid en kwaliteit om hun vergunning te kunnen behouden. Dat hebben de 5 Zeeuwse kustgemeenten met de paviljoenhouders afgesproken. De afspraken komen in de plaats van de aanbestedingsprocedure die de gemeente Sluis vorig jaar wilde invoeren en waar veel kritiek op kwam. In plaats daarvan zijn er nu voor de hele Zeeuwse kust afspraken gemaakt en die hebben gevolgen tot aan het koekje bij de koffie toe. Het strand is van het Rijk. En gemeentes mogen het strand vervolgens weer verhuren aan bijvoorbeeld paviljoenhouders. En de gemeente Sluis heeft er al enige tijd geleden besloten dat er geen paviljoens meer bij mogen komen. Maar Europese regels schrijven dan vervolgens weer voor dat de vergunningen dan aanbesteed moeten worden. Om iedere ondernemer, ook ondernemers die nog helemaal niet actief zijn, maar dat wel graag zouden willen, een eerlijke kans te geven. En die aanbestedingsprocedure was vorig jaar tegen het zere been van de bestaande ondernemers. Dit element hebben wij nog niet eerder op het strand voorbij zien komen. Dus ik was zeer onaangenaam verrast. Maar de kou is uit de lucht. Ondernemers hoeven nu niet meer te vrezen dat ze hun vertrouwde stekje op het strand over 15 jaar moeten opgeven. Maar rustig achteroverleunen is er ook weer niet bij. Want in plaats van een vaste termijn moeten ondernemers zich nu gaan houden aan duurzaamheids- en kwaliteitsafspraken waarop ze worden gecontroleerd. Wat versta je onder kwaliteit, maar ook over hoe werk je aan je duurzaamheid. Daar willen we ook graag termijnen aan verbinden, waarbinnen zeg maar, die duurzaamheid ook geregeld wordt. Bijvoorbeeld minder gas met gescheiden afval, koekjes niet meer verpakt, de melkcupjes niet meer verpakt. Kortom, we moeten een hele proces door aan de hand van een 90-tal ervaringscriteria, punten, op basis waarvan je zegt van nou, daarmee kan ik mijn bedrijf duurzamer maken. En afhankelijk van de uitkomst daarvan kan de gemeente straks, tenminste dat is de intentie die we nu met elkaar afspreken, kan de gemeente straks beslissen of je mag voortzetten en zo ja, voor welke termijn. Nou, afrekenen, maar waarop ze dan inderdaad aangesproken kunnen worden. Je maakt daar afspraken over. En als je afspraken maakt, dan kun je elkaar daarop aanspreken. Paviljoenhouders in de gemeente Sluis zaten vorig jaar overduidelijk niet te wachten op nieuwe regels. Dat daar nu andere regels voor in de plaats komen, die niet alleen voor de gemeente Sluis, maar voor de hele Zeeuwse kust gaan gelden, ziet Frank de Reu niet als een verlies. Ik denk dat we er saldo mee gewonnen hebben. Laten we heel eerlijk zijn. Een ondernemer die stilstaat, is een ondernemer die uiteindelijk achteruit gaat. Dus we moeten vooruit. En dat betekent dus ook dat je in die kwaliteit en de duurzaamheid dingen moet doen. En uiteindelijk moeten we ervoor zorgen dat deze planeet over 100 jaar nog deze planeet is. En daar moeten wij ook ons steentje aan bijdragen. Hoewel de gemeente Sluis met de aanbestedingsprocedure het vergunningsbeleid eerlijker wilde maken voor ondernemers die er nu niet tussen zouden kunnen komen, zijn daar nu geen afspraken over gemaakt. Maar volgens Frank de Reu hebben beginnende ondernemers nu ook al volop kansen om een paviljoen over te nemen. We zien dat er in Zeeland altijd wel 1, 2 of 3 bedrijven te koop zijn. En een kandidaat-koper meldt zich in de markt bij een makelaar. En die gaat uiteindelijk gewoon in gesprek met een kandidaat-verkoper. En zo zie je dat er altijd mogelijkheden zijn om je droom, wat ook ooit mijn droom was, te verwezenlijken. En dat blijft gewoon mogelijk. Alleen het is de marktwerking in plaats van dat het gereguleerd wordt via de lokale overheid. En ik denk ook dat dat beter is. De afspraken zijn nog niet definitief. De 5 gemeenteraden van de Zeeuwse kustgemeenten moeten er nog over stemmen. De bedoeling is dat dit voor de start van het nieuwe recreatieseizoen in april gaat gebeuren. Door de reorganisatie bij Douw in Terneuzen verliezen 70 medewerkers hun baan. Hun functie wordt verplaatst naar India, waar de lonen lager liggen. In totaal verdwijnen er 108 functies in Terneuzen. Dat maar 70 medewerkers daadwerkelijk hun baan verliezen, heeft ermee te maken dat er voor de overige functies nog vacatures open stonden, die nu komen te vervallen. Het personeel wordt vanaf volgende week bijgepraat over de exacte gevolgen en de regelingen die zijn afgesproken met de ondernemingsraad. Om te voorkomen dat West-Zeeuws-Vlaanderen zonder drinkwater komt te zitten, komt er een 4 kilometer lange waterleiding bij Philippinen. De grotere leiding is geen overbodige luxe,
aangezien er door het groeiende toerisme steeds meer mensen water nodig hebben. Rond de productielocatie van Evides bij de Braakman wordt op verschillende plekken gewerkt. De 4 kilometer lange nieuwe leiding wordt ingegraven en op sommige plekken de grond ingeboord. 5 hijskranen zijn nodig om de zware buis op te tillen voordat hij de grond in kan. Zodat hij met een mooie bocht, een flauwe bocht, in het boorgat getrokken kan worden. Want anders zou de buis knikken. En ja, dat willen we natuurlijk niet. De huidige leiding is van PVC en minder groot. De nieuwe is van staal en heeft een doorsnede van 60 centimeter. En omdat het zoveel stalen buizen aan elkaar gelast zijn, dan wordt er toch weer een soort tuinslang, zodat je hem toch weer flexibel kan bewegen. En je moet denken, de wanddikte van het staal is een centimeter dik. Dus vandaar ook, het is geen massief staal natuurlijk. Het is een buis waar water doorheen kan. Daarom kan hij bewegen. De watertransportleiding is belangrijk voor West-Zeeuws-Vlaanderen. Op deze locatie van Evides wordt het drinkwater geproduceerd en via de leiding gaat het naar de huishoudens toe. Maar de huidige leiding is verouderd en lek. Dus daarom wordt er nu een nieuwe aangelegd. We maken hem groter, omdat we willen ook kijken naar de toekomst. Meer water nodig in West-Zeeuws-Vlaanderen, waar ook het toerisme steeds verder uitbreidt. En waarom is er dan gekozen voor staal? Staal is een materiaal dat lassen we, dat is veel duurzamer, dat blijft langer heel. Met PVC is een materiaal met mofverbindingen die ook wat gevoeliger is voor zettingen. En staal gaan we vanuit dat die ook voor de komende 100 jaar ligt. In november zat West-Zeeuws-Vlaanderen tijdelijk zonder water door een lek. Daarna gold 2 dagen lang een kookadvies voordat het drinkwater weer gebruikt kon worden. Zulke lekkages zouden in de toekomst zo goed als verleden tijd zijn. Het was inderdaad een misser. We hadden vrij snel ook wel weer water staan. Alleen het probleem was dat we dus een kookadvies moesten uitgeven. Omdat we toch vervuiling verwachten in de leiding, wat uiteindelijk gelukkig niet zo was. Daarom moest dat. Maar dat zou altijd kunnen gebeuren. Maar je maakt hier wel meer een robuustere leiding mee. De kans wordt wel kleiner door deze te vervangen. Terug naar de boring. De leiding gaat centimeter voor centimeter de grond in. Voordat dit stuk van 700 meter de grond in zit, zijn we 5 uur verder. Het blijft natuurlijk wel bijzonder en het jammere van ons werk is dat we alles onder de grond stoppen. Daarna zie je het niet meer. Als de hele watertransportleiding in de grond zit, moet het een en ander nog met elkaar worden verbonden. En ook nog worden aangesloten op de productielocatie hier. In april zou dan het eerste drinkwater door die nieuwe watertransportleiding moeten stromen. Zeeuwse politici hebben donderdag in Den Haag aandacht gevraagd voor de maritieme industrie in Zeeland. De politici hopen dat het kabinet en ook de Tweede Kamer scheepsbouwer Damen kiest voor de bouw van nieuwe onderzeeërs voor de marine. En daarnaast wil Zeeland profiteren van de 30 miljoen euro die is vrijgemaakt voor het maritieme onderwijs. Ze hopen dat een deel naar de zeevaartschool in Vlissingen gaat. 2 mannen uit Goes worden niet vervolgd voor doodslag in Gent. 1,5 jaar geleden duwden de Goesenaren tijdens de Gentse feesten een man in de gracht. De man kon niet zwemmen en verdronk. De Goesenaren werden in eerste instantie verdacht van doodslag, maar nu worden ze vervolgd voor zware mishandeling en dood door schuld. De 2 mannen, destijds 23 en 25 jaar, liepen tijdens de Gentse feesten een stukje samen met het slachtoffer en worden ervan verdacht hem daarna over de reling te hebben geduwd. Met z'n 60 gingen ze deze week van Arnhemuiden naar Engeland om hun dorpsheld in actie te zien. De voetbalsupporters gingen op bezoek bij Jan-Paul van Hekken, die in de Premier League in actie kwam. Paula, Barry. Is Paula er ook al? Goed, Pascal zat hier in een busje of niet? 15 jaar geleden heb ik samen met Guus senior het reisje georganiseerd naar Southampton. Lang alleen man. Die is dan helaas 1,5 jaar geleden overleden. En nu Jan-Paul dan in Brighton voetbalt. Ja, toch wel heel bijzonder om dat samen met zijn oudste zoon te doen met Guus. Ja, dit is bijzonder. Zeker ook als je voor veel mensen de eerste keer naar Brighton. En dat iedereen mee wilt, dat maakt het wel extra leuk en spannend voor vanavond natuurlijk. Goedemorgen Arnhemuiden. Hallo. Met Brighton. Take me back to Oceanside. Inmiddels varen we van Duinkerken richting Calais. Dan steken we zo over dat over. Het is flink winderig. Dat ging allemaal precies op tijd. En checken via de douane ging ook prima. Het moet goed komen. JP is
Een van de beste maten van mijn zoon. Hij is ook mijn buurjongen. Ik heb hem zelfs in de eetjes heb ik 2 jaar trainer van hem geweest. Dus ik heb hem eigenlijk grootgebracht. Nee, grapje. Ja, hij heeft echt over mijn lijk. Hij zei ik word profvoetballer, is profvoetballer geworden. Ik ken hem als een van de 4 neefjes, zo noemden wij ze vaak. Maar ja, bijzonder dat JP natuurlijk in Engeland voetbalt. En ja, daar ben ik ook als tante heel erg trots op. Please mind the gap between the platform and the train. Volgen jullie het nou ook echt op de voet sinds hij hier speelt? Als JP voetbalt, ja, staat altijd gelijk gewoon Brighton aan, zeg maar. Van, iedereen wil gelijk zien van, sowieso Brighton kijken. Maakt niet uit wat er speelt. Enjoying your meal? Oh, it's fantastic. Traditional English fish and chips. The Albion welcome rules. We hopen natuurlijk het beste en ja, we hopen met de winst naar huis gaan. That's a free kick in a dangerous position. It's great delivery, Van Hecker over the bar. And that is the final whistle. Neither side could find a way through. Hoe ervaart hij dit nou, denken jullie zelf? Ik denk dat hij dat vindt. Hij is wel trots, denk ik. Dat denk ik wel, zeg maar. Ja, stiekem. Stiekem? Ja. Stiekem is dat. Trots ook? Trots, tuurlijk trots. Die komt bij mij gewoon op vrijdagavond, als hij thuis is, komt hij bij mij een biertje drinken. Ja, luister, ik kom zo hozer even naar de Premier League voetballen. Kom bij mij lekker een biertje drinken. Is dat mooi of niet? Ja, ik vind van wel. Wij komen thuis te varen. Wij was de buik. En daarmee besluiten we dit weekoverzicht van het nieuws in Zeeland. Zometeen kijken we weer even naar het nieuws van vandaag. En ik wens u nog een hele fijne avond.